Het centrum van Dokkum verloor sneeuwtemiddag in één groot red light district. Het ging om een protestactie van horecazaken. Die binnen het er net mee is dat zij nog altijd net volslaan iepen maaien. Het is heel scheef en het uitlezen vinden wij als horecaondernemers dat wij dicht moeten. En bijvoorbeeld sekswerkers ook gewoon hier bij mij. En dat is meer even om het verschil te gaan van hoe krom het eigenlijk is, de huidige regelgeving. Het wies nu een drok in Dokkum, mijn winkel in het publiek. En bij een midje shoppen jet meest ek een hapje eten. Het sterkt de horecaondernemers dan ook dat ze haar een klandizie del in sjoggen, maar ze net ontvangen maaien. Wij als horeca kunnen natuurlijk heel veilig volgens de regels mensen ontvangen. We scannen QR, we zorgen ervoor dat de gasten een meter afstand hebben. Max aantal mensen per vierkante meter. Dus ja, wij kunnen het natuurlijk hartstikke goed handhaven. Smiet de boel maar iepen, is het boodschap. Sneeuwen zitten de restaurants en cafés in Dokkum in elk geval weer even vol. Er wie een soort stiepen voor de actie. Het is natuurlijk flauwekul dat ze net iepen maaien. Wel 100 man in de supermarkt, maar ze had ze goed voor nog. Dus ja, even stiepje. Ja, we kregen heel veel reacties van mensen op Facebook, mensen die het delen. En ik had ook nog een enkele negatieve reactie. En zou je er hard onder de riem en ze steunen ook deze ludieke actie alle jaar wel. Of de sneeuw handhavende waard en of er boetes uitdeelt binnen is net bekend. De ondernemers gaan ervan uit dat er een ergje takniept wordt. Ze hopen dat de actie vertuten docht en dat het regeer de eerst van haar situatie insjocht. Ik ga gewoon vanuit dat Kramer en de wethouders hier gewoon de humor van is en dat we gewoon echt jood even eenmalig dat idee naar voren brengen willen van goh, dit is er aan, zo denken wij erover. En ik wil er net vanuit dat die handhaven gaat. Dat zou ik net waarderen kennen, nee. Want die kamer krijgt al even binnen inderdaad, het zit er vol. Alle plakjes binnen bezet. Dat doet je hem goed, denk ik. Ja, zeker. Daar doe je het voor. Hè? Ik bedoel, blije gezichten en daarvoor doe je het werk, gasten ontvangen. En, dus ja, we hopen dat we aan gauw weer hier maaien. Ja.